Waarom heeft je het al vlagjes op de pont? Nou, wij vonden dat wel leuk omdat we op 8000 man zitten. Zit je hem er al op? Nou ja, wij moeten nog 1 of 2 hebben en dan hebben we die mijlpaal van 8000. Dus het wachtje is nou even op die 8000ste fietser. Komt u maar. Alsjeblieft. Zo, dat is 198, nog 2, daar zitten we op 8000. Nou, ja. Pak hem even van de tafel. Oh. Eigen gemaakte appeltaart. Kijk eens even. Alsjeblieft. Heerlijk, dankjewel. Dit is Pont Nijenschouw. Dit is de oerstek tussen Vegelingsoord en Akerum. Dus van nou de jousterkant, zeg maar. En ja, hier kun je door het water heen. Zo, dat was 199, nog 1 en dan zitten we toch echt op 8000. Daar komen ze aan. Nou, goeiemiddag. Ik zou zeggen hartelijk welkom, want je bent de 8000ste bezoeker van dit seizoen. En dat willen we toch eigenlijk wel een beetje vieren. Dus ik bied je een gratis kopje koffie aan, maar eventueel eigengemaakte appeltaart of kwarktaart. Wat is dat nou, attent? Ja, nou dat moet je dan een beetje vieren. Wat met een diamond gouden randjes is er dan. Ja toch? Wie hier maar een beetje slagroom? Ik. Het is citroenkwark, Jood. Nou, heerlijk. Alsjeblieft. Mooi, dat treft. Nou, doeg! Hoi! Ik ben 88. En ik knip van mijn 15e jaar oud. Nou, reken je maar uit hoeveel het is. Onvoorstelbaar. Ja. Onvoorstelbaar, ja. Zo, en dan kun je wel weer even drinken hebben. Ja. Wat heb En dan zullen we gauw die hulpapparaat erin doen. je maar een apparaat niet in na. Ja, maar. Ja. En is het wat een goede kapper? Jawel. Ja, hij is jet aan de gang, dus. En hij houdt nooit weer op. Nee. Je gaat wel in dat slootje zitten, denk ik. Ja. Ja. Oh. Ja, en dat lietse stoltje? Ja. Ja, dank wel. Daar is hij dus. Want hoe lang kom je dan al bij deze kapper? Oh, lang. Ja. Van schooljongen af. En, Waar scholen we aan? ja. Je bent beide net zo van de verhoring. Als dit goed voldoet, dan verander je niet. Nee, En hij is ook niet duur. ook niet. Dus, dat past allemaal correct bij elkaar. Vroeger dan kwam de scheren om 2 uur. Dan zitten die om 2 uur en om 6 uur dan zijn ze maar de hoes te breden. Zitten mooi met elkaar te praten. Alle tijd. Maar nu is de kleren wegwezen.
Ja, Ja, ja zo. dat wil wel zeggen dat als je alles zo dat volhouden kunnen en niet meer het graag doen. Nou ja. Ja, wat weet je dan, hè? Ja, daarom ik wil wel zeggen. Hey, wat afleiding. Nou, Ja. dat scheelt ook wel. En vooral nu, om deze tijd, ik wil wel zeggen. Wat bedoel je, om deze team? Nou, die vrouw is van voor, denk ik, overleden niet. Nee. Je vrouw is in maart, april. Januari. Oh, ja, nou. Ja, als je dan een bezigheid hebt, dan is het wel mooi, want anders ben je daar lang. Maar je hebt in de gelukkig nog wel aardig kwik bij. Ja, als het zo deur gaat, helpen we de 100 wel. Ja. Maar ja, waardoor we allemaal boven de kop gaan, dat weten we niet. Zou ik proberen? Ja, maar we zetten deur. Hè? We zetten deur.